Ja, nu moet ik je toch nog eens een verhaal vertellen. Wat ik metgemaakt heb, toen was ik 8 jaar. Toen weet misschien chef, toen woonde weer hier tegenover de bank. Ja, dat Toen er zijn meer te oud zoen. herenhuis, ja. En de halve café vroeger. Hè. Weet ik nog, ja. En we waren de enigen die een biljart houden, hier in Mergrote. En dat zondags, na de hoemis, komen altijd 4 man, dat waren 4 dezelfde. Het waren meester Damso en de meester Molts en de Kreeske Jansen en de Roebermeerte Zoetermaar. Die komen biljarten. Ja. En wenn nu eens een van die 4 niet daar was, dan moest ik geen vallen, want ik was maar 8 jaar, maar ik koos al goed biljarten. Ja, dat hadden geleerd in de eigen zaakje, Ja. zou ik maar zeggen. En toen een keer naar de hoemis, toen ben ik dan met die manslui aan het biljarten. En toen kwam een ganse vreemde mens in en die zet zich aan een teufelke. De pap stond achter de teek en toen zei breng me een glas bier. De pap geeft hem een glas bier brengen wie dat er neer zit. Toen zei de mens, mag ik eens een kunst doen op de biljart? Ja, zegt de pap, dat weet ik niet. Dan moet ik die manslui vragen of ze dat willen met mij doen zeggen. Dan komt de bier en zegt meester Dam zo. Jo, dat er maar komt. Nu staat de man op en legt op de biljart een dikke zwarte bal, zo gaat, zo'n bal, legt hij midden op de biljart. En toen gaat hij zich weer op de stoel zitten. Dus zei het tegen de pap, heb er niet een oude koffietas, zo'n bak wie van vroeger houden, weet je. Koffiebak zagen ze vroeger. De pap te geven de keuken in Holtende en zei tegen de meester Dam zo, legt die tas nu in zijn onderste boven op de bol. En die dicht dat. En toen zei hij, als er me nu een groosje geeft. Weet je nog wat dat is, een groosje? Ja, En een vroeger groot hadden ja. vrouwen allemaal Duits geld hier. Dan doe ik de kunst. En de meester Dam zo gaat toen naar de kammerzolste zin en gaat op bij hem en legt hem een groosje neer. En toen zei hij, nu pakt die bak maar eens op toe. En de meester Dam zo pakt die bak op. En toen liggen 3 kleinbul onder die bak. Zonder de man dat die hebben we zat op de opgestaan, stoel daar. Ja, ze bezorgen zich eens allemaal. Ze zeiden van, als er wilt, dan doe ik nog een kunst. Alleen dat maar. Voor een grootje zei hij, joh. De bak maar weer erop leggen. Hoeven hem een grootje, pakken de bak af nog, dan die bol weer door. En toen zei hij op een gegeven moment, hier zei hij, als een van u me een krentje geeft. Weet je nog hoeveel dat was? Dat is zijn geloof ik. Dan doe ik een groter kunst. Ja, bezorgen zich ze allemaal. Het was veel geld. Dat vroeger. was veel geld. Maar ze diegen het toch, ze hoeven een krentje. En toen gebeurde het, zei dat heb ik nog, dat zal ik nooit vergeten, al werd ik 100 jaar oud. De bal lag op de biljart in het midden. En ineens begon de bal te lopen. De liep over de biljart tegen de baan aan. Over de baan heen. Veel op de grond. Liep langs de grond. Langs de muur op. Langs het plafond. Veel druk op de biljart. Patsch blijft liggen. En in dat gebeurde, was de deur opengegaan en er waren een mensen komen hier van Mergoten, die zou die zaak vertellen wij het hoor. En daar houdt zich dat bezien. Wie dat gebeurd was, ja, iedereen stond te kijken. Toen zei die mens, ik kom maar woord tegen die man, doet dat nog eens. En de man springt op, snapt zich de bal van de tafel af. We hebben hem nooit meer gezien. Hij had zijn beren niet betaald, hij liep uit en we hebben hem nooit meer gezien. Weg waren, ja. Weg waren. Ja, iedereen zag Jean. Wat is, wat de man die ik komen was, dat was Jean Mullenaar zieliger. Oh, zang, ja. Wat was Jean? Oh, niks, het is niks. Biljart die maar door en die geeft me een glas bier, niks. Met door de week kwam de man vuil, de pap dat snijderde en dan kwam dat s'avonds die vuil zitten. En de pap had wel 2, 3 keer gezegd, Jean, wat was dat toch? Jean zag niks. Maar een keer waren naar werk komen, zeg Jean zei toen, hoe zeg ik toch, wat is dat nu geweest? Och, niks, Jozef, zeggen. Wie ik dat zag, toen heb ik een hand in de tas gestoken en toen heb ik het kruis van de Noster vastgepakt. En gedoe was het. Door de keel weg. De keel was weg. Had het kruis van de Noster vastgepakt, dat was alles. Ja, en ten tweede is het
nog voor een heel sterk verhaal van een Wijlse, dat hebben ze toch wel dikker gehuurd, zeg. Ja, ja. Op dat nee, weken, gelukkig. op dat weken tegenover de bus Ja, want nog toch een vriend wordt voor. van de Tossing Vriends vroeger. Mijn pap, die was toen een jaar of 10 oud, dat was de jongste dat het huis houden. En ze houden een koppelpeert bij hun. En op een avond, in de winterdagen, mijn overvnugen, de ging nog schadenzieliger. Dat hebben ze misschien nog gekend, de oude Jean Sluisman. Heb ik gekend, ja. Die moest de peert gaan afvoeren. En toen komt een in, en dan zei komt een zoet op de weg tegenover zijn kinderen buiken. En in de Tummerstraat, daar woonde een huishouden, die verwaarloosde de kinderen nog altijd. Toen zagen ze, dat is weer een van daar, we zullen hem gaan holen en brengen voor hem bij hun. Toen gunt ze de wei op, de Jean, met de Bertes, gunt de wei op. En dat kind deugde in een hoek van die weg. Toen gunt ze erop aan met de leug. En toen riepen ze, wie ze kort erbij waren. Kindeke, wees maar stil voor komende golen. Maar wie ze erbij komen, vast erbij, toen beugde dat kind in de andere hoek van de weg. Ja, toen waren ze get verschrikt. Toen drieiden ze zich om en dachten, wat is nu, dat is misschien weggelopen. Doe daar aan. En wie ze weer kort erbij komen, zagen ze, kindeke, wacht maar, verholen dich best in bang, voor Zunter Jean en der Bert, voor komende golen, breng voor de gevers. Toen beugde het kind in een driede hoek van de weg. Toen kregen ze angst. En toen gingen ze in, nog een huis in, en toen vertelden ze dat daar. En daarneven woonde de arts, dat waren een onk van hun. Jean Aerts. Jean Aerts, toen zegt hij, ik heb een hond, daar ga ik de hond holen. Dat waren een soort bloedhond aan de ketting altijd lag. Ja, een koeien. En een koeien. En toen haalde hij de hond en toen gingen ze de wei weer op. Maar wie ze op de wei kwamen, toen beugde dat kind met een hond, die bleef neven hen staan. Die belegde niet, die ging niet erop aan, die stond te razelen op zijn poten. Hou angst. Die hou angst en bleef daar staan. En toen beugde het ineens een veerheuk van de weg. En toen zijn ze ingegaan, hebben ze nooit meer uitgehuurd. En dat heeft mijn pap niet gemaakt. Dat spoor je het toch echt? Dat is een spook, dat is echt spookverhaal. Als mijn papa me niet verteld had, dan zou ik het mijn leven nooit geloven. Ja, ja. En we zeiden, jong, dat heb ik metgemaakt, dat is ganz zeker hoe gebeurd. Ja, wat het was, dat weet ik niet. Dat zijn van die spookverhalen, hè. Ja, jawel, ze spookten het nog niet, dat Ja, weet je zeker, wel. op de hoor weer Hartman en den tijd. Ja, Dat spoor je het. daar spookten het, daar houden ze de melk in de... Ja, rond het tierlijk tierlijk stonden, stonden op de planken. En als ze dan in een huis zaten ineens, vele alle petieren op de grond. En dan was de melk weg, de romen weg. Dan lag het op de grond. Dat lag op de door, grond. Ja, dat is ook gebeurd. Want toen hebben ze een pater verriekeld met een holen. En die pater is toen komen zingen en van den tijd was het afgelopen. Dat zijn spookverhalen. Ja. Kolossaal wat ze allemaal aanspeelden vroeger jaren. En nu niks meer op die aard. Nee, de hele tijd is hem. Het spookt nu niet meer.